ons laatste nummer aangekomen. Ja. Als jullie heel lief zijn, willen we misschien nog eentje vandaag doen. Oh, yeah! Ja, toch eens zo gaan. Ja, als maar één iemand het schreeuwt, dan gaan we gewoon inpakken. Dat maakt niet uit, hè.
something wrong, she said. Well, of course there is. You are still alive, she said. Well, am I supposed to be